Troch de supermarkt, een tunnel naar beneden en omheen, of de stoepen op en af. Het liep het al heel vanzelfsprekend, maar in een scootmobiel kan het best een drompel wezen. Van 15 deelnemers wat er Romanje een scootmobielles organiseren. Dat is super. Ja, ik kom zelf ook wel eens in de winkel, maar nee, dat is super. En we zijn van heel veel mensen we echt een ervaring. Rete spannend, maar wel leuk. Spannend? Ja, want ik heb hem dan net zo lang. Ik zit er ongeveer een goed maand in, denk ik. En nou ja, ik ben wel eens een rondje balwerken geweest, maar voor de rest net echt. Nou, weer fantastisch. De supermarkt, ik weer super. Ja, dat weer fantastisch. Dat weer een heel leuk idee. De deelnemers zijn tieren enthousiast over de midje. Verkeersdocent Teunis Kaats leidt uit waar je om tinken matten in een scootmobiel. Nou, dat ze net te hastig binnen. De meeste mensen vrij te hastig. En dan denk ik, hoe ouder ik ben, des te hastiger wil je, maar dat had helemaal geen zin. Ik zei dan, ik wil geks keer die AOW en dik vet pensioen, dus wat zet je hem achter? Door rustig. Hè? En trots gehaast gebeuren de meeste ongelukken. Dat is overal zijn het verkeer trouwens. Ja. Wolwijzenorganisatie IFKE organiseren na vragen uit de Mierskip de scootmobielroute. En het gaat om meer dan even te rijden. Volgens mij met een heel soort plezier. Je ziet een heel soort mensen die zitten heel tijd te leiden, die houden het naar hun zin, die steken nog wat op. En het mooiste natuurlijk had je jaren dat ze hier met de drempel overholpen worden. Ik doe nou inderdaad naar de supermarkt. En ik wist net dat ik Eelseman wil halen komen, want ik vertrouwde die jochjes van je meter. Ik zei, ik bleef onderwijs heen, maar dat is dus net zo. Nee, ik ga er wel heel wat van opstutsen. Ik hier altijd een lietsere. En deze is een grotere en ik kijk langer verder op uit. Ik ken nu 40 kilometer. Nou, hier met Eelsum geen probleem. En de scootmobiel ook net. Nee, ik heb nog net vrij, maar hij had nog niks antwoorden, dus komt vast goed.